De makelaars in Friesland hebben het weer druk tjenwurg. Dat had wel oors west. Het jiptepunt wie de eerste 3 maanden van 2013 met een historisch lege verkoop van haast 600 wenningen. Maar het laatste feestjaar van 2015 wie historisch heeg. Er waren dik 1400 huizen verkocht. Het mooiste hier ooit met de woningverkoop in Friesland. Geweldig. Hoe kees Ja, aantrekkende woningmarkt, vertrouwen in de economie, lege rente, goed aanbod op de markt. Al die factoren mijn anderen doorblikken dat het heel goed gaat. Vliene jaar kregen 4000 huizen in Friesland een nieuwe eigenaar. Dat is haast 1000 meer als het jaar ervoor. Tegelijk neemt het aanbod aan. Makelaars moeten hield iets vaker nee verkeerpje. Doe master ik bijwijzen, zoals we hier want we zullen gewoon in de merken dat er meesten komen bij een leuk geprijsde woning en dan komen er meerdere klanten en dan is er al verkocht, vlot verkocht, voordat de oren de kans krijgen om te kopen. Want ja, meesten willen gewoon vlot schakelen en meesten hebben er zin in, er is minder aanbod, dus meesten pakken gewoon sneller terug. En dat wie in het verleden net zo. De prijzen worden ook hoger, in Friesland gemiddeld 4%. In Amsterdam rekent de woningmarkt intussen al hoe spant bij een prijsstijging van haast 20%. Nou, dat verwacht ik net dat we dat hier in Friesland krijgen. Nee, je stol dat Ljouwert als stad een aantrekkelijk woongebied is. Hè. Dus wonen, werken, studeren, zeer aantrekkelijk. Huizen bin daar wat scherper prijs. Bin ik wat goedkopere huizen in Ljouwert. En dus gewoon het aantal transacties heel fors toenemen.